Zeeuwse stranden worden met miljoenen kuub zand opgespoten, speciaal voor het toeristenseizoen. Uiteindelijk willen we natuurlijk dat er voldoende droogzand aanwezig is en blijft op onze stranden. Waarbij een extra uitdaging natuurlijk ook is scenario's rondom verhoging van de zeespiegel. En verder in deze Zeeland nu. Jean-Paul de Bruin geniet, wereldkampioen. En sneller voor de klas via Antwerpen. Goedenavond. Voor Zeeuwse kustgemeenten is een lekker breed strand van groot belang. Want daarom komen veel toeristen immers naar Zeeland. Ieder jaar storten die gemeenten 1 miljoen euro in het zogenoemde Zandfonds. En met dat geld kunnen de stranden nu voor de zomer worden aangepakt. Terwijl Rijkswaterstaat dat eigenlijk pas in het najaar wilde doen. Het strand bij Domburg. In opdracht van Rijkswaterstaat wordt 520.000 kuub zand opgespoten. Dat is nodig omdat er te weinig zand ligt en het daardoor onveilig kan worden. Als Rijkswaterstaat meten we ieder jaar de kust. Dat doen we met vliegtuigen en met boten. We meten op het strand en onder water. Zo weten we hoeveel zand er nog ligt en hoeveel er weg wordt gehaald door wind, golven en stroming. En op basis daarvan maken we een plan hoeveel zand er weer bij moet om de basiskustlijn op zijn plek te houden. En zo zorgen we dat Nederland niet kleiner wordt en beschermd blijft tegen de zee. Rijkswaterstaat heeft als hoofdtaak de waterveiligheid. Dat is waar het suppletieprogramma om draait. Binnen de kaders van die opdracht kan er best een hoop. Dus zo proberen we de wensen daar zo goed mogelijk in mee te nemen. Sinds 2022 is er het Zandfonds. Daarin storten de 5 Zeeuwse kustgemeentes jaarlijks 1 miljoen euro. Op die manier hopen ze een stem te hebben wanneer dat zand wordt opgespoten. Het Zandfonds is nu nog een pilot, maar we hebben hier in Domburg de pilot en een pilot in Katzand. Waarbij we met de gemeentes samen de krachten bundelen om een suppletie bijvoorbeeld inderdaad eerder of sneller uit te voeren. De extra kosten die dat voor de aannemer geeft, die kunnen dan vanuit het Zandfonds gedragen worden. De gemeentes kunnen natuurlijk niet zelf een hele suppletie optuigen en betalen, maar zo kun je mooi de inspanningen combineren. We storten 1 miljoen per jaar. Dat klinkt als een groot bedrag, is het ook. Maar het is volstrekt onvoldoende om langs de hele Zeeuwse kust dit te kunnen realiseren. Betekent dat we ook op zoek zijn naar andere sponsoren van dit doel. Waarbij we vooral denken aan bijvoorbeeld het ministerie van Economische Zaken. Want het is een groot economisch belang wat er natuurlijk ook speelt. En uiteindelijk willen we natuurlijk dat er voldoende droogzand aanwezig is en blijft op onze stranden. Waarbij een extra uitdaging natuurlijk ook is scenario's rondom verhoging van de zeespiegel. Het Zandfonds zorgt er dus voor dat het belang van Rijkswaterstaat, de waterveiligheid en het economische belang voor de Zeeuwse kustgemeentes deels samenkomt. Met respect voor die belangen proberen we toch die samenwerking te zoeken. En in dit geval is dat hier gelukt. Kortom, tevredenheid over deze proef bij Domburg. De andere werkzaamheden die in deze proef naar voren zijn gehaald met het Zandfonds zijn bij Katzand, waar inmiddels ook al is begonnen. Het University College Roosevelt hoeft niet te rekenen op extra steun van het ministerie van Onderwijs, nu de instelling in zwaar weer verkeert. Dat blijkt uit de antwoorden van onderwijsminister Eppo Bruins op schriftelijke vragen van het Middelburgse GroenLinks Partij van de Arbeid Kamerlid Anita Pijpelink. De minister heeft eerder toegezegd dat hij kijkt naar een uitzonderingspositie voor onderwijsinstellingen in krimp- en grensregio's die deels afhankelijk zijn van buitenlandse studenten. Maar hij wil geen aparte steun voor het UCR. En ook wil Bruins eerdere bezuinigingen niet terugdraaien. Zeeuwse en West-Brabantse woningcorporaties protesteren samen tegen plannen van het kabinet om statushouders geen voorrang meer te geven op een sociale huurwoning. De corporaties zeggen dat er maar 4 tot 10% van hun huizen naar statushouders gaan, waardoor er van verdringing geen sprake zou zijn. En ook willen de corporaties statushouders zelf blijven spreiden om te voorkomen dat die in achterstandswijken terechtkomen. Volgens de corporaties is er gewoon een groot tekort aan huurwoningen dat de overheid alleen kan oplossen als er meer gebouwd kan worden. Stichting Scheldekat heeft een nieuwe kraamkamer speciaal voor zwangere wilde poezen, omdat die vaak nergens terecht kunnen. Waar een normale moederpoes wel door een gezin opgevangen kan worden, ligt dat bij een zwerfkat net eventjes anders.
Een wilde poes is natuurlijk geen kattenpiste. Dat is iets heel anders, die kun je niet aaien. Dus dat vereist een aparte aanpak. En er zijn niet veel pleeggezinnen die zeggen, nou, geef mij maar een wilde moederpoes in huis. Daarom zijn er nu 9 plekken in de nieuwe kraamkamer van Stichting Scheldekat. Maar het bestaan van zo'n kraamkamer is niet vanzelfsprekend. Op veel plekken krijgen zwangere zwerfkatten een abortus. En de kittens laat men dan versterven in het vlies. Nou, wij vinden dat ethisch niet verantwoord. Want ook een wilde moederpoes is een goede moeder. En die houdt ook heel veel van de kittens en die gaat ze ook heel goed verzorgen. Ook na de geboorte is er nog een tijdje plek voor de moeders en hun kittens in de kraamkamer. Die kittens worden met 12 weken geadopteerd. En de moederpoes wordt dan gesteriliseerd en gechipt. En die wordt teruggezet in haar leefgebied, waar ze vervolgens van ons een slaaphuisje krijgt. En voor de rest van haar leven eten en drinken. Ik kan zeggen dat ik heel erg blij ben dat we dit nu hebben. En voor de rest van Nederland een heel goed voorbeeld geven. Hoe je met wilde moederpoezen om kunt gaan. De politie doet onderzoek naar een steekincident waarbij een 49-jarige man uit Vlissingen gewond is geraakt. Het incident gebeurde in de Vlissingse wijk Westerzicht gisteravond. Het slachtoffer is door ambulancepersoneel behandeld, maar hoefde niet naar het ziekenhuis. Volgens de politie had het slachtoffer de afgelopen tijd verschillende keren gemeld dat hij werd getreiterd en gaat het vermoedelijk om een uit de hand gelopen conflict. Hij zit thuis na te genieten, biljarter Jean-Paul de Bruin uit Hulst, die dit weekend wereldkampioen is geworden. Samen met Dick Jaspers wist hij het WK driebanden voor landenteams te winnen. In de finale wonnen ze van Vietnam, dat tot gisteren regerend wereldkampioen was. Voor de Bruin een droom die uitkomt net na het vieren van zijn 60ste verjaardag, afgelopen vrijdag. Yes! Nou, ik heb Dick gevraagd, ja, 14 maart word ik 60 jaar. Als je me een fatsoenlijk cadeau wil geven, kameraad, dan gaan we deze titel moeten pakken. En ja, hij zei, dat gaan we doen. Nou, zo geschieden. En ja, uiteindelijk sta je in elkaars handen een beetje te huilen van wie did het? 10.000 bezoekers trekken vandaag en morgen naar de Zeelandhallen in Goes voor de horecabeurs. Deze vakbeurs wordt al voor de 61ste keer gehouden. Voor het eerst worden dagjes mensen geweerd en zijn alleen mensen uit de horeca- en recreatiesector welkom. Toch komen er weer net zoveel bezoekers naar Goes als vorig jaar. In Zeeland is natuurlijk horeca, recreatie, toerisme, het is zo'n belangrijk aspect. En we merken gewoon dat daardoor het animo hier ontzettend groot blijft. Studenten aan de PABO-opleiding aan de HZ, de University of Applied Sciences in Vlissingen, kunnen versneld een bevoegdheid halen om ook les te kunnen geven op de middelbare school. En dat kan door een nieuwe samenwerking met de AP Hogeschool in Antwerpen. De HZ werkt samen met Antwerpen vanwege het lerarentekort op middelbare scholen. Derdejaarsstudent Sabine is in Vlissingen begonnen aan de PABO-opleiding op de HZ University of Applied Sciences. Ze kiest er nu ook voor haar tweede graads bevoegdheid te halen voor de middelbare school voor het vak wiskunde. Eigenlijk was voor mij de keuze best snel gemaakt. Zeker omdat ik altijd al twijfelde over of wiskunde of de PABO. Dus dan is dit echt een hele mooie kans. Het is wel druk, vooral het eerste half jaar, want dan heb je ook nog gewoon lessen op de PABO. Dit half jaar zijn die lessen er dan niet, dus dan heb ik al iets meer de tijd. Maar dan loop ik natuurlijk weer stage in België en in Nederland, dus dan maakt dat het ook weer druk. Elke 3 weken is ze een middag in Antwerpen voor de wiskundelessen. In iets meer dan 4 jaar heeft Sabine straks 2 bevoegdheden. Voor het basisonderwijs en het voortgezet onderwijs. Als mensen dus in het voortgezet onderwijs in Zeeland aan de slag willen, dan gaan ze of naar Rotterdam of naar Tilburg of soms naar Gouda. En dat is voor onze studenten eigenlijk net een brug te ver, letterlijk. En in Antwerpen is het traject wat korter en dat kon ook indalen in onze opleiding. En hiermee kunnen ze dus vrij snel, eigenlijk al in 4,5 jaar, die dubbele bevoegdheid krijgen. Wat ze in Nederland soms 5,5 jaar of 6 jaar kost. Dit is niet de enige samenwerking die de HZ met de Hogeschool in Antwerpen heeft. Voor de opleidingen verpleegkunde en verloskunde wordt al 25 jaar succesvol samengewerkt. Studenten kunnen in een traject van 5 jaar zo 2 diploma's halen. Ja, je hebt bijvoorbeeld anatomie.
De anatomie van het mens die krijgen ze zowel op vroedkunde, want je begint natuurlijk bij de basis, en ook in verpleegkunde. En zo zijn er gewoon verschillende onderdelen die we daardoor hebben kunnen samenvoegen. En dan krijgen ze bij de ene opleiding daar vrijstelling voor, omdat ze bij de andere opleiding ook getoetst krijgen eigenlijk. Ja. En waarom dan de samenwerking met Antwerpen en bijvoorbeeld niet met Rotterdam? Omdat eigenlijk in Nederland die samenwerking, stonden ze niet zo open voor. Dus we zijn gewoon gaan kijken van wie staat daar wel open voor. En Vlissingen en Antwerpen ligt eigenlijk best wel heel erg mooi dicht bij elkaar om dat ook gewoon samen te kunnen gaan trekken. 2 opleidingen afronden in 5 jaar tijd is snel en pittig. Maar Christel is er speciaal voor uit Enschede gekomen, omdat ze als klein meisje al droomde om verloskundige te worden. Toen hoorde ik via van dit combi-traject en toen ben ik met mijn ouders eigenlijk meteen, was een week daarna naar Vlissingen gegaan om te kijken van wat houdt het in. En toen kon ik eigenlijk mijn 2 passies, en dat is gewoon echt zorg en dat is echt moeder- en kindzorg, combineren met deze combi. En ja, toen dacht ik, dit ga ik doen. Ze zit in haar 3e jaar en dat betekent dat ze nu in Antwerpen 2 jaar lessen verloskunde volgt. Ik denk dat de verschillen in België en Nederland toch best wel groot zijn. En ik denk dat er een stukje afstand zit in het contact. En vooral als je vrij makkelijk contact legt en je zegt, hallo, mijn naam is Christel. En dat docent dan denkt, oh, oké, het mag even wat rustiger. Dus daarin moet je soms aanpassen. Dat zie je op school, dat zie je op kot. We wonen op kot in België. We wonen niet op kamers, maar we wonen op kot. Het is heel erg leuk, het is hard werken. Maar ik denk dat het Antwerpse leven, het Belgische leven met mijn studenten om me heen, ook mijn Nederlandse vriendinnen, gelukkig hebben we nog wel wat Nederlands hier in België, dat het echt heel leuk is. Voor zowel Sabine als Christel is het nog even doorbijten. Maar dan hebben ze straks wel veel sneller 2 diploma's op zak. Vandaag was het in Zeeland een half bewolkte dag met een noordoostenwind, werd het 10 graden. Ja, de komende nachten blijven koud, maar overdag wordt het de komende dagen steeds zonniger en warmer. Donderdag zelfs tegen de 16 graden. En tot zover deze Zeeland nu. Nog een hele fijne maandagavond en graag tot morgen.